vader bij. Ik zei het net al, onder een aantal lage bruggen door. 13 in totaal, niet allemaal hoeft hij te bukken. Spijkstaal heette dat. Misschien is dat inderdaad wel bekend van de spijkerist. Die begroeiing is voornamelijk hier geplaatst met planten uit andere delen van de wereld. En die verbinding met de zee, met de Noordzee, ja, hield dus in dat dit een brak gedeelte was met heel veel zoutwater. Dit is nog het einde van het Volassampark nog steeds. Het loopt eigenlijk tot daardoor. Een hele kolonie.